Een hele goede avond en welkom bij deze tweede uitzending van Museumplein. Het programma dat wekelijks verslag doet van de activiteiten hier op het plein met cultuur, muziek en leuke gasten. Vandaag laat het weer het wederom niet toe dat hier de activiteiten buiten plaatsvinden, dus kijken we binnen bij Lisa Wise. Ik weet, beste vet, dat het leven niet altijd doorgaat. De tijd staat soms stil in een wereld die altijd doordraait. Als ik dat zo huur, dan huur ik heel opbundig, dan had ik hier heel teruggetrokken, gedragen. Een hele grote variëteit in de muziek. Alle emoties zitten in de mens. Maar ik zeg altijd van, als ik voordat ik begin met een concert of met een optreden, dan geef ik altijd de ode van vergeet ken ik niet van wat er gebeurd is zeg maar, met uw familie in Auschwitz. Nou, dat is dus het lied Jamasta Ga vergeten ken ik niet. Daar begin ik altijd mee. Nog jake goed bij, iemand bodo, vernas je me, dus hakken no, han moji gaat je. Is dat heftig om dat nog te zingen, zoiets? Ja, want de tekst zeg maar, om die zo te schrijven en precies wat er gebeurde is voor een paar zilverlingen eigenlijk. Hè? Die mensen is van alles ontstoord. Ja, dat is niet niks geweest, maar ik kan het nu wel zingen. Ik zing het nu zeg maar in 2 talen. Op de Limburgse cd met Rommen samen als promotiemateriaal voor alle kinderen van scholen. Dus wat ik al zei eigenlijk, van heel diep, nou ook nog heel uitbundig en heel vrolijk. Het zit er eigenlijk allemaal in. Is het spannend als er veel mensen met z'n nu mee gespeeld is of kijkt dat heel makkelijk? Ja, nou het is zo van, zolang als ik zeg maar de controle haal en ik speel, dan kan er in feite niks misgaan gewoon. Want uiteindelijk kijken ze en dan spelen ze mee. Dat was het optreden van Lisa Wise hier afgelopen dinsdag. We namen deze week ook een kijkje in de vernieuwde mikwezaal van het Limburgs Museum. Een mikwe is een ritueel Joods badhuis. Het komt uit de binnenstad van Vende, waar nu de Maasboulevard is. En het is in de 13e eeuw gebouwd. En dat is ontzettend vroeg. Want het is het oudste Joodse archeologisch monument in Nederland en misschien in de Benelux. En ja, mensen dompelden zich daaronder in reinigend water. Maar niet zozeer reiniging van het lichaam, maar reiniging van de ziel. Wat zegt zo'n mikwe over de geschiedenis van Venlo? Ja, dat is van zo'n uitzonderlijke vondst. Venlo was in de 13e eeuw nog een dorp, een nederzetting aan de Maas. Pas in 1343, dus 50 jaar nadat dat mikwe geopend is, werd Venlo een stad. Maar de graaf van Gelderen heeft waarschijnlijk Joden uit Keulen laten komen, daar een mikwe voor gebouwd. En die Joden die hadden betekenis in de geldhandel en in de bankenwereld. En om die positie van dat dorp Venlo financieel te verstevigen, haalde hij Joden hierheen. En jullie hadden natuurlijk als Limburgs Museum meteen zoiets, dit moeten we hebben in ons museum. Ja, nou, dat idee is langzaam gaan rijpen. Want het is natuurlijk wat om dit naar het museum te brengen. En ze hebben toen, het mikwe is eruit gehaald, het is geconsolideerd. En in september het vorig jaar hebben ze het mikwe bij een nachtelijk transport naar deze plek gebracht. Toen was hier alleen maar een fundament. Het mikwe is erin gezet. Ik zeg het heel eenvoudig, maar dat was een klus van je welste. En daaromheen is deze zaal gebouwd en de vleugel. En als contrapunt hebben jullie dan ook extra foto's erbij van de Amerikaanse kunstenares? Ja, een Amerikaanse fotograaf, een Joodse, die heeft het bezoek aan een mikwe heeft zich geanceneerd met modellen. Normaal kom je daar nooit bij, dat is strikt privé. Een vrouw of een man die zich in het mikwe onderdompelt, daar is niemand bij.
Maar zij heeft dat toch gevisualiseerd met hele mooie modellen. Dus je hebt een hele poëtische, sensibele tentoonstelling. Dat is inderdaad, zoals je zegt, een contrapunt van deze steenmassa. Morgen vertelt Leentje Mostert, conservator cultuurgeschiedenis van het Limburgs Museum, over de achtergronden bij de Flower Power expositie. Over protestsongs, love-ins en fleurige protestmarsen tegen de oorlog. Maar ook over provo's en nieuwe visie op seksualiteit en relatie en over de babyboomers die een ander leven willen dan dat van hun ouders. Kortom, een bruisende periode vol creativiteit en progressieve ideeën. Het Museum van Bommel-Van-Dam houdt de komende weken iedere woensdagavond workshops ter gelegenheid van de tentoonstelling Korakuen Garden Okayama, Japan. Morgen geeft Herman Soshu Somsen inzicht in de Japanse theeceremonie. Een traditionele theeceremonie is niet zomaar iets en vergt een bijna religieuze toewijding en concentratie. Tot zover Museumplein voor deze week. We zien u graag terugkomende donderdag met swingende big band muziek van Big Band 81. En anders volgende week bij Omroep Venlo. Bedankt voor het kijken.